We vinden het zo gewoon, geen water uit de kraan. Maar voordat het zo vier is, wordt er heel wat smarrigs uit het water hellen. Smarrig is dat meestens zijn hege kosten afvierd worden moet. Humuszuur wordt nu in het zuiveringsproces mengt met zout en dan is het onbruikbaar. Maar Vitens bouwt in kwarten een verschinning die het humuszuur weer skieren kan en dan is het geldwaardig. Vroeger werd het afgevoerd als afvalmateriaal naar de AVR in Rijnmond. Dat kostte ongeveer 500.000 per jaar en nu in zuivere vorm levert het 200.000 per jaar op. Humuszuur is net het enige product dat geld opsmiet. Ijzerslip wordt met tankwijnen afvierd en inzetten voor de zuivering van afvalwater. En in kwarten wordt in deze tanks methaan opvangen voor de eigen energieopwekking van de zuivering in Spannenburg. Vitens is een drinkwaterbedrijf en wil graag duurzaam zijn product produceren. Vandaar dat het bij ons hoog op de prioriteitenlijst staat momenteel. Nou, straks met het humuszuur en de methaanverwerking is dan de cirkel rond. Broek je hem dan alle afval? Ja, nagenoeg alle reststromen die nu nog worden geproduceerd, die worden dan nuttig ingezet. De productie van humuszuur in Spannenburg is door een paar maanden groot genoeg voor de hele vraag in de Benelux.